Welkom bij onze tuin, waar we heel hard aan het werk zijn om in 16 weken tijd een tuin aan te leggen zonder een eurobudget. En dat doen we op het Kwatrijn in Soest. En daar wonen straks 28 mensen met een verstandelijke beperking. En de afgelopen weken hebben we vooral heel veel uitgezet en gepland. De jongens zijn heel druk geweest. We hebben eigenlijk een rondje gelopen door de tuin met de mensen van hier, met wat zijn de wensen. Ze hebben allemaal plannen gemaakt, dat hebben we samengevoegd in één grote tekening. En daar is eigenlijk het volgende uitgekomen. Op deze kaart ziet u hoe het terrein van het Kwatrijn eruit ziet. In het midden van de tuin staat het huis. De achtertuin van 1,5 hectare wordt door ons aangepakt. In het ontwerp zijn de wensen van de bewoners meegenomen. Daarom is de tuin opgedeeld in verschillende delen, met ieder een eigen thema. Zo komt er een belevingspad door het bos, een dierenweide en een groot terras. Ook worden een speelheuvel, een bloemenweide en een voetbalveld aangelegd. Rondom het huis hopen we een lang asfaltpad te maken, waarop de bewoners willen skaten en fietsen. Een ander belangrijk onderdeel is de moestuin. Hierin gaat een deel van de bewoners dagelijks aan het werk. Vorige week hoorden we dat we asfalt nodig hebben. Een boel asfalt, want we willen hier namelijk een asfaltpad maken. Ja, liefst wel. Dat is voor de raceliefhebbers onder de toekomstige bewoners. Er is namelijk een aantal bewoners dat heel goed kan skaten. En voor de anderen is het fijn voor een fiets of voor de rolstoel. Ja. En dan heb ik vorige week al gebeld met de asfaltman. Die was best enthousiast. Okay. Maar het gaat hem heel veel en hij wilde er nog even over nadenken. En ik heb met hem afgesproken dat ik hem vandaag weer bel. Dus dat ga ik doen. Goed. Heel graag, ja? Want we moeten het wel weten. Ja, dat is goed. Jij zegt wel ineens heel graag en zo, maar proef ik stress? Stress. Nee, maar het is wel super druk. In één keer gaat het lopen, dan gaan zoveel spullen komen. Het is. Toch stress? Veel. Een klein beetje. Veel. Veel. Ik ga niet op. Ja, is goed. De jongens van het Welland College zijn hard aan de slag elders in Soest. We kunnen zo'n 300 heesters krijgen, maar dan moeten we ze wel acuut komen halen. Anders gaan ze in de houtversnipperaar. Hortensia's sowieso voor de mooie bloemen. Potentilla's ook. Daar kun je mooie grote vakken van maken. Voornamelijk de bloemen, gewoon sierwaarde. Heeft u al overleg gehad over het asfalt? Ondertussen loopt de druk op in ons zenuwcentrum. Nou, dan weet ik voldoende. Dan moet ik verder gaan zoeken. Niet. Oh nee. Niet. En nu? Ja, zoeken naar een ander asfaltbedrijf. Verder zoeken naar asfalt dus. Maar Mark heeft ineens een heel andere klus voor me in gedachten. Ik zou het eigenlijk wel heel erg leuk vinden dit jaar. Hè? Want mijn geef is er natuurlijk altijd wel bij met die vogelhuizen. Dat ze er dit jaar zelf ook eentje mooi maakt. Zo flauw. Wil jij wel in de grond? Ik kan helemaal niet knutselen. Jongens, ik moet even asfalt bellen. Ik moet even belangrijke even dingen doen. Bellen. Dag, goedemiddag. U spreekt maar Margreet van Gils, RTV Utrecht. Echt? Ja, u geeft mij hoop, dat begrijpt u. Ja, ik ga hem bellen, dank u wel, hè. Weer iemand die zegt dat hij denkt dat het wel gaat lukken, maar... Daar vertrouw ik niet meer op. Daar vertrouw ik niet meer op, nee. Terwijl ik wanhopig blijf zoeken naar asfalt, komt de eerste lading geredde struiken binnen. Een deel gaat meteen de grond in, maar er is geen tijd vandaag om alle planten op hun definitieve plek te zetten. De wortels moeten wel meteen afgedekt worden, want anders gaan ze dood. De mannen wachten met smart op het zand dat daarvoor nodig is. En dat wordt vandaag gebracht. Maar hoe laat? Ja, wij zijn hier de tuin aan het verbouwen, maar het huis wordt ook verbouwd. En als dat klaar is, ergens in mei, dan komen er allemaal nieuwe bewoners. Vorige week zagen we al hoe zij hier voor het eerst waren. En hoe er alvast mensen kwamen helpen hier. En deze week zijn er ook weer twee. Jacco en Patrick. En Maarten. Hoi. Hey jongens, fijn dat jullie er zijn. Ja, fijn. Ja. En jullie komen niet alleen van de zon genieten, hè, Patrick? Nee, ook om te helpen. Ja. Ook om te helpen. Handen uit de mouwen steken. Ja. Heb je iets waar je het meeste op verheugt? Ja, het voetbalveld. Ik ben ook zelf een voetbal. Ik voetbal zelf ook. Oh, leuk. Hey. Allemaal gratis. Ja. Mario legt nog even uit wat de bedoeling is. Ik heb van Mark begrepen dat we hier een heel mooi bord neer gaan zetten van RTV Utrecht en van het Welland College. Maar ja, zoals je ziet liggen heel veel takken en blad en noem maar op. Zullen we dat natuurlijk wel zo mooi mogelijk gaan maken. Als jullie daarbij willen meehelpen, heel graag. Ja. Hou je schrap. Zal ik ook even eentje opzetten? Nou, hou je vast, hè? Ja, is goed. Ik start hem even.
Dat hout, hè, waar ik op zit, dat is nog wel een bijzonder verhaal. Want wat doe je nou met zoveel hout in een tuin? Nou, daar gaan we een loopbrug van maken. Een beetje een verhoging. En het idee is dat dan ook mensen lopend of in een rolstoel over de heg heen kunnen kijken. Dus dan kun je zien wat er eigenlijk bij de buren gebeurt. En wat wel grappig was, van de week kreeg ik ineens een telefoontje van Mark. Dat hij weer een telefoontje had gehad van meneer Benschop uit Lopik. Die heeft vorig jaar bij ons project in Houten de hooimeid voor ons geregeld. En hij vroeg zich af of we misschien dit jaar ook wat hout nodig hadden. Nou, we zijn meteen diezelfde middag naar Lopik gereden. Hey. Sta je al te zoeken wat je wil? Veel hout, hè? Veel hout? Ja. Echt veel hout. Ja. Hey, vertel, hoe ging dat? Meneer Benschop belde. Ja, hij belde maandag op. Hij zegt, ik heb gezien dat jullie weer gaan beginnen. Hij zegt, en wat voor project is dat? En kan het nog iets betekenen? Ja. Maar ik kom er eens praten. En toen zei jij, ik wil heel veel hout. Of heb je dat nog niet gezegd? Ja, dat heb ik nog niet gezegd. Ik heb wel verteld, wat we heel graag zouden willen is een houten plankier in de tuin maken. Ik heb nog niet verteld dat die 30 meter lang is. Dus het is wel heel veel hout, heel veel planken. Maar goed, alles is groot in die tuin. Dus alles wat je doet, is groot. Is groot. Ja. Dus het feit dat hij zelf belde. Ja. En jij kent hem goed, hè? Ja. Zoeken? Ja, we gaan hem zoeken. Hoi. We gaan hier naar binnen. Er zit niemand. Hey. U bent de gullegever van vorig jaar. Gullegever? Ja, hij zegt net. Dan moffen de band af. Ja. Hij zegt net. Vorig jaar heeft meneer Benschop onze tuin gered. Ja, met de hooimeid. Ja, ja. Nou, dan kom ik graag even mee. Oh ja? Ja. Nee, daar ziet hij al. Ja. Oh, nee, is perfect. Oh, hey. U heeft wel een boel hout. Gelukkig wel. Ja. Anders kan je niks verkopen. Nee, dus. Nee. Hey. Zullen we eens kijken naar de tekening? Ja. Waar wij naar op zoek zijn, is naar iemand die ons in dit stuk het hout zou willen sponsoren voor houten loopbrug. Is het voor dat de grond? Of echt voor een brug? Of moet ik het zien als een soort vlonder, een looppad? We willen een soort looppad maken, ongeveer die hoogte. Zodat als je op de rolstoel, in de rolstoel zit, ook over de haag naar buiten kan kijken. Over verhoging. Ja. Wat denk je aan van hout? Ja, ik moet zeggen dat ik met alles blij ben. Nou, dan gaan we kijken. Wat we daar kunnen voor doen. Geweldig. Dus. Ja, als ongeveer zo'n 40, 50 boven de grond zouden kunnen. Nee. Nou, perfect. Ideaal. Hoppakee. Dat is één. Ja? Dan hebben we liggers. Een mooie liggers hebben. Ja. Maar zegt hij nou ja? Zij praat een taal die ik niet versta. Maar zeg wel iedere keer ideaal. Meneer Benschop, jullie doen het heel mannelijk. Ik als vrouw, ik begrijp het nog niet helemaal. Snap je het helemaal niet? Nou ja, wat ik denk dat ik hoor, is dat u zegt, jullie mogen het wel meenemen. Maar ik weet niet zeker of u dat zegt. Nog niet zeker, nee. Oh nee, we zijn nog niet. Neem me niet kwalijk. Dan, we zijn nog niet klaar. Dan ben ik heel hebberig. We zijn nog niet klaar. Nee, dat is goed. Sorry. We gaan zo kijken. Dus. Ja. Ja? Nou, perfect. Oh. Maar dit zijn ontzettend nog mooie plankjes ervoor. En ze zijn ook ruw, hè? Ze zijn fijn bezaagd, noemen we dat. Fijn bezaagd. Ja. Hoor. Oh ja. Oh ja. Had het nou, hoor. Ja, echt. Een splinter. Hoor. Oh, dat is wat minder. Zal mijn vader. Zaken gaan door, hè? Neem me niet kwalijk. Ja, neem maar op, hoor. Benschop. Zegt hij nou dat het goed is of niet? Zijn we daar nog niet? Ja, we zijn er nog niet helemaal, maar we gaan wel de hele goede kant. Hij heeft al paaltjes laten zien wat in de grond zou kunnen. En hij heeft eigenlijk al de balken uitgezocht die we mogen. En hij zegt dat het ideaal is. Dat een teken dat het goed is? En hij zegt nu dat hij een hele mooie eikenplank heeft en dat hij ook wel snapt dat we eigenlijk liever dit hebben. Maar je houdt het over 30 meter en dit is zijn twee planken. Daar hebben we het nog niet helemaal over gehad. Dus, nou, we gaan het zien. Dit is één plank, is 40 centimeter brug. 30 meter hebben we het over. Ja. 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 Jij moet het doen. Ja. Nou, dit is 3 meter lang. Ja, ik kan 2 keer in 50 uit. Kun je prachtig vlonder van maken. Ja, perfect. Zou ik maar zeggen. Maar we hebben er wel heel wat voor nodig. Die plankjes. Hoeveel meter is dat? Ja, 30 meter. 30 breedte meter. Nou, dat is zo'n stapeltje. Nou, dat is geen probleem. Als jullie, ik vind het prachtig. Ik kan mee kunnen helpen graag. Dus. U zegt ja, hè? Ja, ik zeg ja, ja. Fantastisch. Ja. Top, zeg. Ja. Dank u wel. Ja. Nou, graag gedaan. Altijd, is goed. Oh, ideaal. Zal ik dan de volgende vraag stellen? Oh. Ja. We hebben het eigenlijk maandag al nodig.
Heeft u het dan? Ja, heb ik ja. Hoor. Ja, ja, fantastisch. Oh. Mooi hè? Ja. Ik ben echt super blij mee. Fantastisch. Fantastisch hout dit. Oké, stap 1 is gezet, maar zonder schroeven nog steeds geen looppad. Als dat maar niet zo gaat als met het asfalt. Goed hè? Ga ze wel weer aan het werk zetten. Ik word een beetje zenuwachtig van dat asfalt. Dat zijn beste bomen. Hier twee S-dorens. Ja? Tammeke staan hier, denk ik. En alsof het nog niet druk genoeg is, moeten er vandaag ook nog 5 bomen de grond in. Er zijn eerder zieke bomen gekapt en die moeten vervangen worden. Zetten daar die S-dorens neer en hier de kastanje. En het kan best zijn dat we zo meteen nog even wisselen, maar dan kunnen we pas zien hoe groot het is. De wilde beneden, de tamme boven. Ja? Dus Aeschylus hypocastanum komt hier naar boven beneden te staan. Of het is een kaarne, dat ken ik ook nog. Dat zou nog kunnen. Ja. De Aeschylus, beneden of boven? Beneden. En de Castanea? Ja, boven. Oké, wou ik even weten. Je bent geslaagd, man. Ja? Ja, je bent geslaagd. Jongens, we gaan deze banner ophangen aan dat bouwhek. En als jullie dan de ene kant vasthouden en dan rollen we hem uit samen. Helemaal goed, ja. En dan hangen we hem eerst even een stukje op. De ingang is schoongeblazen. Tijd voor Patrick en Jacco om het ontwerp van onze tuin op te hangen. Zo. Juist, hartstikke goed. Nu aan de onderkant, dat hij mooi strak komt. Nee. Hier per ongeluk aangeraakt, kijk. Ah, oh. Dat vergeten we. Ja. Nee? Okay. Dat zijn details. De jongens van het Welland College werken hier en ze leren hier. En ze gaan u dit jaar ook iets leren. Iedere week geven ze tuintips en met één van die tips gaan we dan de regio in om iemand in de regio te helpen met een probleem. Dit jaar is de lente warmer begonnen dan gemiddeld. De grond is al voldoende opgewarmd om te beginnen in de moestuin. U kunt bijvoorbeeld al doperwten, peulen, tuinbonen en snijbieten buiten in de grond zaaien. Gebruik een vliesdoek wanneer er toch nog een koude nacht wordt verwacht. Ook uitgebloeide narcissen die de afgelopen maand binnen hebben gestaan, kunt u nu zonder kweekpotje in de tuin zetten. Geef ze een lichte en zonnige plek. Laat deze daarna staan totdat ze helemaal afgestorven zijn. U moet de blaadjes dus niet afknippen. Door de hogere temperaturen groeien veel planten en struiken al. U moet daarom niet lang meer wachten met het opschonen en snoeien van uw heesters. En hoe je een heester moet snoeien, dat laten we zien in de tuin van Kees Zomer uit Houten. Femke en Joop, beide tweedejaarsleerlingen van het Welland College, bieden de helpende hand. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. Kees heeft een grote hortensia die hoog nodig gesnoeid moet worden. Zelf kan hij dat niet meer en zijn zus durft het niet. Ja, ik vind het te eng hoor, om die zelf te knippen en Dus we zijn heel erg blij dat ze daar komen kijken. Kijk, hier staat die grote plant die ik graag gesnoeid wil hebben. Ken dat? Ja, dat kan. Je mag er alles afhalen waar je wil. Dat is prima. Ja? Dan gaan we daarvoor zorgen. Dit is een dode tak. Je kunt zien omdat hij helemaal door is. Hij is ook helemaal aan afschilfen ook. Als ik hier een stukje afbreek. Je kunt zien dat hij ook helemaal door is van binnen. En ja, hij is ook helemaal dood. En daarom snoei je altijd helemaal vanuit onderuit helemaal weg. Ja. Heel veel mensen durven bij het snoeien niet diep genoeg te gaan. Maar dan krijg je van die lelijke stukjes erop waar toch niks meer aankomt. Dus je kunt gewoon diep in de plant en dan komt er meer licht en dan blijft hij mooier. Ik ken niet zoveel meer, want ik ben een beetje ziek. Nou, ik heb kanker. Ja. En ik kan moeilijk bukken. En dan val ik voorover in de tuin te leggen, in de tuin te rollenbollen. We zijn klaar. We hebben er een hoop oud hout uitgehaald, maar je mag nooit meer dan 20% van al het oude hout weghalen. Dus we hebben ook een hoop oud hout moeten laten zitten. Volgend jaar moet er gewoon nog een keer goed doorheen gegaan worden om het oude hout weg te halen. Zodat deze jonge scheuten genoeg licht krijgen, zodat ze goed kunnen groeien. Dat
ziet er echt geweldig uit, zag. Ja, dankjewel. Ja. Het is echt een stukje dunner geworden. Ja, ja, we hebben heel veel onderhoud hebben weggesnoerd. Ja, ik heb het gezien, ja. Ik ben er helemaal tevreden over. Goed, dankjewel. Ik vriendelijk bedankt ervoor. Ja, graag gedaan. Ja. Heeft u nou ook zo'n probleem in de tuin waar u iedere keer met angst en beven naar zit te kijken? Laat het ons dan weten. Een roos vol met luizen of een druif die hysterisch groeit iedere zomer. Wij komen het voor u oplossen. Belt u ons of mailt u ons. Oh, fuck. Het hout is er. Hoi, goedemorgen. Tof dat jullie er zijn. Hoi. Hi. Hoi. Dag, ik herken u van vorig jaar. Ja, ja, hè? Aan de pet vooral ook. Ja. Fijn man. Mooi vrachtje hoor. Daar gaan we mooie dingen mee maken. En ondertussen blijven de heesters maar komen en komen. Wat een vracht. Ja, een hele grote vracht. Zo. Ja, perfect. Echt perfect. Potentilla's, hortensia's. Te gek, hè? Maar waar laat je ze, Mark? Ik denk dat we deze even gaan opkuilen vandaag. Denk ik. Ja. We gaan eventjes een opkuilplek maken. Want anders... gek, word ik. Het is echt een komen en gaan van spullen. Want daar staat de volgende alweer. Het asfalt loopt voor geen meter. Maar de ijzerwarenman komt gelukkig heel snel over de brug. De loopbrug. Dus. Twee pakketjes voor u. Dank je. Oh ja, het weegt dan toch best wel wat. Ja. En deze is nog zwaarder. Die is nog zwaarder. Het mag daar straks in die blauwe keten. Fijn dat het zo snel komt, man. En dan komt er weer een gullegever binnen. Een trouwe kijker. Ja, met een auto vol. En leuk dat u aan ons dacht. Ja, hè? Ja, heel. Ach, kijk nou. Gewoon allemaal nieuwe plantjes. Ja. Nou, dat is toch leuk. Kijk eens aan. Wat kleurig. Ontzettend leuk. Waar wil je het hebben? Over het hele gedeelte, zeg maar, moeten de plantenbakken komen, zulke dingen, om alles allemaal netjes aan te kleden. Ja, en daar is het ideaal spul perfect voor. Allemaal lekker fleurig kleuren. Ja. Dus, kijk eens aan, dank u wel. Ideaal inderdaad. Zeker omdat de bewoners gek zijn op vrolijke kleuren. Je ziet aan die wielen al dat het weer een behoorlijke vracht is, hè? Helemaal vringen. En daar is het puin voor de paden. U weet wel, die asfaltpaden waar we het zo moeilijk mee hebben. In een hele, hele grote vrachtwagen. Als dat maar goed gaat. Kijk maar weer mee naar de voorkant. Want de voorkant kan hij niet zien. We zijn heel erg blij met de tuin. Want de tuin dat gaan we straks gebruiken als onderlaag in de paden. Jee, wat een hoop compost. Daar kunnen nog een hele hoop bloemen en planten van profiteren. Als u nog wat heeft... Helemaal goed. Hartstikke bedankt. Het is ermee, jongen. Ja. En dan komt er een vrachtwagen waar iedereen met smart op zit te wachten. Het zand om de heesters te redden. En net op tijd. Wat een bult, hè? Hier zijn we natuurlijk super blij mee. Maar nou moet heel snel dat weggetje vrij. Want anders hebben we ruzie met de buren zometeen. Het is natuurlijk een doorgaand fietspad. Toch jammer dat deze vrachtwagen de bocht niet kon maken. Dit kost weer tijd. Voor een ieder onder ons die zich nog steeds afvraagt waarom dat opkuilen nou zo belangrijk is voor een heester, leg Mario het nog een keertje uit. Zoals je ziet zijn de planten zijn zonder pot geleverd. Als je dat zo laat liggen, drogen ze uit en dan gaan ze sneller dood. Dus daarom willen ze tijdelijk hier eventjes opkuilen met een beetje zand er tegenaan, zodat ze niet uitdrogen en niet doodgaan. Dat zijn speciale vlondersoepen. Daar worden wij enthousiast van, want ik weet ook dat de jongens er gewoon heel blij mee zijn. Ja, serieus? Ja, dat hoef je niet voor te boren. Heel mooi. Hey Mark. Ja. Ik heb afgelopen week een paar keer gebeld met onze asfaltvrienden. Ja. Dat alle seinen leek op groen staan. Ja. Nu heeft het moederbedrijf zich er ook mee bemoeid. Ze doen het niet. Meen je niet? Ja. Ja. We hebben nog een optie, ja? Dus dat ga ik nu bellen. Maar het gaat nog steeds om 150 ton, dus het gaat echt gewoon om heel veel asfalt. Erg, hè? Ik wist eigenlijk zeker... Ik had zo het gevoel dat het ging goed komen vandaag, maar niet. Nou ja, jammer. Ja, hè? Verder proberen. Ja. Nou, het is bijna einde dag, maar we werken gewoon door om het af te krijgen. Over uurtjes.
heel veel planten. We hebben zoveel spullen gekregen vandaag. Maar het is ook zo enorm groot. Ja. En we zijn er nog lang niet. En het is maar de vraag of we het überhaupt af gaan krijgen. Ja, en jij hebt in je hand nog een wensenlijstje ook, hè? Ja, nou ja, een lijstje. Ja, een lijst. Ja, ja, echt wel heel veel dingen op. Wat is een beetje belangrijk qua prioriteiten nu? Nou ja, we zijn nog steeds op zoek naar nog meer gebroken puin. We hebben natuurlijk heel veel paden. Ja. Hele grote rioolbuis zouden we graag willen in de speelheuvel waar je doorheen kan. Ja. Bankjes om op te zitten. We zijn op zoek naar heel veel planten. Heeft u nou ook iets voor ons of wilt u gewoon meer informatie? Kijk er dan op onze website rtvutrecht.nl/onze tuin. En dan zeggen wij maar weer tot volgende week. Hè? Volgende week, hè. Tot volgende week. Bye.